Jan-Michiel van der Gang, voorzitter van de Admiraliteitsdagen. Er wordt je al druk werken, hè? Ja, de hele week al. Het is nu toonsje. Maandje ben we ook begonnen met de pontons. Daar stonden we nog op. Daar zit de haardbühne zit erop. En de hele week al bezig inderdaad. Ja, klopt. Hoeveel mensen ben je er ongeveer bezig? Ja, ik denk dat er nou wel een man of 50, al 40, 50 bezig binnen. Wat variërend in de weken. Horeca is al druk dwaande. Achter mij om de tent op te bouwen. Heineken had het spul opgebracht. Dus door de hele week is het al een hele club. Alle mensen een soort bedrijven uit de regio die het al ontwerkt zijn inderdaad. Ja. Ik een hele bedrijven die zich uit leven wij inzetten, hè? Ja, als we dit op kapitaal zetten, wat je zit, dan moesten we nog meer yield binnenhalen. Maar dus het kind, toch dat er een heel soort bedrijven echt materieel, oren hierin steken. Ons kind dit net, op deze manier. Zo professioneel. Het is stralend mooi waar. Ik denk dat je een prutte gasten verwacht je. Ja, het wordt mooi. We horen natuurlijk de waar-app angstvallig in de gaten, maar het ziet er nog mooi uit. We kunnen een buitje haaien, alles is waterdicht. Ja. Wanneer bestaat tevreden? Als de gasten tevreden binnen. Als iedereen die het wat mij die in had, als wij misschien een beetje pijn in de halle van alle spanning aan het eind van de jongen, dat zal verst wat komen, maar nee, die glimlachen. En nou al eigenlijk is die hele, dat zeiden ze correct, de mensen die de tent ontbouwen weten van eigenlijk is dit al een feest, deze week, die opbouw. Ja, maar als te zien wat je gebeurd is, dat is machtig. Ja, we zien hier nou nog een hele kele, wat is het, documentariër, ziel hinnen. Hoe zit het er hier morgen te doen om nog een uur uit? Hiervoor komen Premen, die konden sneuren door de Heineken of de Lauwe Zee-regatta op het Lauwersmar. Daarna komt de Friso, het staat hier achter te liggen met de lokale commissaris en wat orengasten. We hebben daarna een persboot nog op die kant en de orenkant komen al hier mooie houten gelakte boorden te lezen, zodat het lucht Jim Lampenek mooi fonkelje in het wetter en op die skippen. Dus het ziet er hier mijn dag nog weer heel oors uit. Ja, en het wordt al hier live op televisie gebracht, hè? Ja, dat doe je hem. Het is een heel mooi act dat. Hè? Als het zo'n professionele partij in de regio hast die dit op deze manier de hele dag radio, televisie, wat je hem doet, heel bijzonder. Kabel Noord die het op eigen glasvezel net uitstuurt. Ja, dat is machtig. En met dank aan Jim, RTV NOF. De Admiraliteitsdagen wordt een prachtig feest. We zien hem al weer vreed, sneun en snijden in Dokkum. Welkom.